De festivalgongers komen stadig on het terrein op. Maar op het haatpodium wordt de muzikaal al flink gasjoen. Intussen rint het bij de mainstage al aardig vol met fans van My Baby. Een happeningsspot, dus en dat gaat nou, het zit al helemaal vol. En nu gaat het tempo van de muziek een beetje omheen, dus het begint nou te rennen. Dus we zijn heel tevreden. Andries, eerste reactie, wat vond je ervan? Ja, fantastisch. Dus het is een heel vol veld. Dus volgens mij, dat ken ik goed nog als het begint, is dat het lastig is. Met heel veel is gewoon vol, mensen reageren supergoed. En wat gewoon leuk weer om te zien is gewoon dat het, hoe zou ik het zeggen? Dit is het eindpunt, zeg maar. Dit hier met het werkt. En ook gaan we aan volgende week gaan we naar al die andere grote festivals. En dit is een prachtige opener van het seizoen. Stijn is zakenpartner van Andries en kan hem geen betere collega voorstellen. En act-drummer Joost van Dijk had een sterke band met Andries. Hij is ook drummer, net als ik. Dus af en toe komt hij naar mij toe van dit en dat zou ik anders doen of heb je nog een snare nodig? Ik zou Andries omschrijven als iemand die oog heeft voor het menselijke, erg georganiseerd is. En ja, altijd open staat om te leren. Hij noemt mij bijvoorbeeld ook Jochie. Dus het is een beetje een soort vaderfiguur. We zitten wel in een industrie waarin het vriendschappelijke ook wel de boventoon voert. Het is wel een menselijke industrie, het is geen boekhouden. Dus door dik en dun. Stijn en Andries hebben haar een bedrijf, 3S Music Management, te jaren oprochten. En boeken intussen al een soort succes. Er zijn best veel momenten die onvergetelijk zijn. Bijvoorbeeld hier Pinkpop, My Baby Mainstage, is toch een mooi iets dat we bereikt hebben. De rol van Andries zit er voor de start van Pinkpop eind al op. Het is zijn bedrijf slagen om de band My Baby op het haatpodium van Pinkpop te krijgen. Toch is het heel belangrijk om bij zo'n groot festival er zelfs te wezen. Ik ben de locatie steeds maar waar het een beetje gebeurt. Hè. De bands zijn er, de managers zijn er, de boekers zijn er. Dat is een beetje, de meesten kisten vaak al. Ik meest van radio en televisie die dan eigenlijk weer ondersteunen moeten. En die zus die weer, juist de handjes, praat even met ze en dan dat kist en ja, dat zou haast het netwerk in stand.